Vandaag ben ik op bezoek bij Addenda. En dat is een groep met hele gepassioneerde kwekers die veel verschillende planten kweken, waaronder de campanula, oftewel de klokjesbloem. En die heb je dan weer in twee verschillende soorten. De Adansa, dat is deze, en de Ambella. Nou, de Ambella is wat compacter. En dan heb je de Adansa. En die groeit wat meer wilderig uit. Maar om nou zo'n mooi product te kweken, er komt natuurlijk heel erg veel bij kijken. En ik ga je vandaag eens even dat proces laten zien. Kijk, hier begint het allemaal mee. Zorgvuldig opgekweekte babyplantjes. En die worden ook wel pluggen genoemd. Wat ook heel erg belangrijk is, is dat ze dat zo duurzaam mogelijk doen, dat opkweekproces. Dat betekent niet alleen dat ze heel erg zorgvuldig kijken naar het hergebruiken van plastic in de keten, maar ook dat ze heel selectief zijn als het gaat om het gebruik van zogenaamde bestrijdingsmiddelen. Goed verhaal dus. Kijk eens, hier zijn de plantjes al een fase verder. Dan staan ze niet meer als kleine babytjes dicht tegen elkaar aan, maar ze hebben allemaal een mooie eigen pot gekregen. En het leuke is, in zo'n kas worden eigenlijk de natuurlijke omstandigheden ietsje aangepast. Dus omdat de kas op tijd dicht gaat, met scherm wordt het donker gemaakt. En daardoor krijg je eigenlijk een korte daglengte. En dat betekent dat het plantje nog niet bloeit, maar wel steeds groter wordt. Kijk, dan komen we bij de volgende fase. Dan zijn de planten, als ze wat meer zijn gegroeid, verder uit elkaar gezet. Dan kunnen ze, hebben ze lekker de ruimte om verder te groeien. En dan worden de dagen ook langer gemaakt en dan worden ze in bloei getrokken, zo heet dat. Dan worden ze geraapt in een bledje gezet, voorzien van een houten prikker en een composteerbaar etiketje en dan is het product eigenlijk klaar. En het leuke is, je kan ze dus in een pot zetten, maar ook in een volle grond. En wat ik dan zelf wel heel erg gaaf vind en natuurlijk super belangrijk, zijn ook nog eens een keer heel erg goed voor de vlinders en de bijtjes.